Hey guys, welcome to my YouTube channel. Dit wordt mijn eerste make-up video op YouTube, so I'm really excited. Ik dacht lama die lange high quality video's op YouTube posten en die korte video's op TikTok. But today I'm going to do a natural glam in details. Zoals altijd begin ik eerst met de clear eyebrow gel van All Things Sassy. Ik kan mijn wenkbrauwhaartjes naar boven, kam ik het. En dan shape ik het nu. Heb ik gewoon een random potlood, vul ik mijn wenkbrauw hiermee. Echt lichtjes, niet te veel. Het is eigenlijk meer mijn wenkbrauw starter. Als concealer gebruik ik eigenlijk een foundation. Ik hou van wanneer het full coverage is. Deze foundation is van Eyebrow. Shape ik mijn brows. Now it's time to blend. Ik wil mijn ogen niet zo bright hebben. Gebruik ik dan deze gezichtspoeder. Het is iets donkerder. Het is van Eyebrow. Op mij lijkt het op een bronzer. En dan gebruik ik het als een eyeshadow. Nu gebruik ik deze matte eyeliner. Het is van Golden Rose. Ik zal het off camera doen en dan kom ik zo terug. Eyeliners zijn uit twins. Ze zijn altijd sisters. Maybelline Sky High Mascara. Ik zet echt veel mascara. Very cute. Je kan het zo laten, maar ik hou wel van lashes hoor. Dus ik zal lashes zetten. Zet ik een beetje lijm op mijn ooglid. Dan zet ik de wimpers zo op mijn oog. En bam. Yes, Gaga, you look so good. Om mijn gezicht te dateren gebruik ik Pond. Er zijn verschillende soorten voor verschillende huidtypen. Vooral om mijn gezicht droog is, heb ik het echt nodig. Deze moisturizer is van Romantic Beauty. Zie hoe nat mijn gezicht is, maar hiervan hou ik. En daarna ga ik moeten laten uitdrogen. Eyebrow Pro Foundations. Mijn foundation moet ik standaard mixen. Blend ik die foundation. Contour van Eyebrow. Zet ik op mijn voorhoofd, zijkant, mijn cheekbone en mijn neus. Blenden en je neus. Deze liquid blush is van Xime. Blend ik het. De mensen op de achtergrond hebben helemaal geen genade. Concealer, ik gebruik dezelfde foundation, maar een iets lichtere kleur. Zet ik onder mijn oog. Eerst erboven. Hier. Op mijn neus. En mijn voorhoofd. En om je zo bright te maken, gebruik ik een lichtere concealer, zodat het bright wordt. Now it's time to blend. Pres ik mijn gezicht met deze gezichtspoeder van Eyebrow. Overal waar ik concealer heb gezet, pres ik ermee. Losse poeder van Black Opal. Zet ik mijn gezicht ermee. Beek ik met de translucent powder van Wet n Wild. Bronzer van L'Oreal. Onder mijn kaak. Vergeet je nek niet hoor. En mijn neus. Poeder blush van Xime. De pigmentation. Dan moet je die translucent powder wegdasten. Highlighter van Beauty Creations. Lip liner van Italia Deluxe. Lipgloss van Beauty Creations. Moisturizer setting spray van Xime Beauty. En dit is het eindresultaat, guys. What do you think about this makeup look? Let me know in the comments down below. Vergeet deze video niet te liken en subscriben. En dan zie ik jullie in de volgende video. Bye y'all and stay gorgeous as always.